De ogen van sportief minnend Pele Maas waren vrijdag gericht op Panningen. De sportprijzen van het afgelopen jaar werden uitgereikt in een uitverkocht Dok 6. Dit is het sportgala Pele Maas met de uitreiking van de sportprijzen van 2014. De gemeentelijke sportprijs die heb ik nog niet, maar ja, daarvoor moet ik natuurlijk wel eerst de Sportman-Sportvrouw-prijs winnen. En ja, dat wordt best wel lastig met sterke concurrentie, maar we gaan het zien. And now you're going to die. You're going to die. Soon, the royal genius, who somehow knew where Snow White was hiding out, showed up with flowers to express his love to Snow White. She said she felt the same way too, and Snapchatted the bouquet to all her friends, saying, "Still a sucker for chivalry." It's a beautiful night. We're looking for something down to do. Hey baby, I think I wanna marry you. De genomineerden in de categorie talenten zijn de 9-jarige turnster Inge Jansen. Zij timmert in haar categorie behoorlijk aan de weg en werd Limburgs kampioen meerkamp, won alle toestelfinales en de halve finales van het NK in de meerkamp. Tafeltennister Sharon Jansen werd in 2013 al eens sporttalent van het jaar. Nu is ze weer genomineerd. In 2014 werd ze winnares van het A-jeugd ranglijsttoernooi, Nederlands kampioen enkel en dubbelspel. Zij werd opgenomen in de Nederlandse kadettenselectie. In december kreeg ze als jongste meisje van Nederland de B-status bij de dames op grond van haar resultaten en puntentotaal op de nationale ranglijst. Ook Amazone Sanne Thijssen is genomineerd in de categorie talenten. Zij behaalde in 2014 een eerste plaats op het NK springen voor ponies en won 2 internationale Young Horses wedstrijden in Nederland. Ze won 3 maal de Small Grand Prix wedstrijden en won de eerste Lady World Trophy in Vilamoura in Portugal. De winnaar van het Sporttalent van het jaar 2014 is Sanne Thijssen. Sanne, hartelijk gefeliciteerd. En Pien en Simone geven Ien de gelegenheid om Sanne te feliciteren. Wil je er nog wat bij zeggen, Ien? Sanne, heel veel. Dat ben ik allemaal niet gewend natuurlijk, hè. Nou, van harte gefeliciteerd natuurlijk. Ik wens je heel veel succes. Ik heb op Facebook heel veel leuke foto's van jou gezien. En ook heel enthousiaste foto's. Dus, en het plezier straalde er vanaf. Dus hou vooral dat plezier, dan ga je heel ver komen. Proficiat. Ja, ik heb op het moment een hele goede peer, dus ik kan op dat niveau meedraaien. En op dat niveau doen de meeste ooieren mij, om zo maar te zeggen. Dus vandaar. En de mensen ook nog prijzen mee? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Dat is de bedoeling. Is trouwens gebeurd. De SPAF voorbij gestevend, daar hebben we dan een paar keer over gehad. Dat moet toch wel speciaal zijn. Dat is heel speciaal, ja, natuurlijk. Ja, tuurlijk hem zeker hem ook geen winnen, maar het is leuk als hem inhaalt, ja. Goed, de plannen voor het komend seizoen? Ja, internationaal blijven gewoon en hoge proeven rijden en dan hopen dat het goede randje ertussen zit en wel wat prijzen proberen binnen te halen.
de tweede keer wordt ook de IKS-prijs uitgereikt aan een sporter met een beperking. Het project Iedereen kan sporten is erop gericht om meer mensen met een beperking structureel te laten sporten en meer aan landelijke of regionale sportevenementen te laten deelnemen. In deze categorie zijn tennisster Femke Kobbe, veelzijdig sportster Sanne Simons en volleybalteam G-team Extra Hovok uit Horst genomineerd. Ik heb de leiding en het wordt natuurlijk ontzettend spannend, want het zijn allemaal kampioenen. Oh, ik moet mijn bril opzetten, want ik zie niks zonder bril. Ja. Misschien kun je die van Sanne even lenen. Ik zie niks zonder bril, dus ik zet mijn bril even op. Nee, ik pak je bril op. Kom niet uit zijn bril, Sanne. Dames en heren, de sporter met een beperking van het jaar 2014 is geworden Femke Kobbe. Dat de fotografen jou ook goed pakken. Femke, ik ben ontzettend trots om je deze prijs uit te reiken. Ik heb natuurlijk ook mijn huiswerk gedaan en hoe je verbonden bent met hoofd, hart en ziel met sport. Dat maakt wie je bent en dat maakt de doelstellingen die je hebt. En ik weet zeker met jouw instelling, met jouw motivatie en met je ondersteuning die je krijgt, dat je die Olympische Spelen gaat halen. En je gaat niet voor brons, je gaat niet voor zilver. Hopelijk is dit een stimulans om extra te gaan voor goud. Geef er een overdovend applaus. Het is echt een grote eer om dit te mogen winnen. En, ja, echt super. Ik heb er geen woorden voor. Je hebt er geen woorden voor. Dan ben je vierdejaars student ergotherapie. Maar tafeltennissen lig je aan je hart. Ja, zeker. Ja, dus ik ben er 5 jaar geleden mee begonnen en het levert ja, zoveel plezier op om samen met het team wedstrijden te spelen, te winnen, te verliezen. Eigenlijk alles samen te doen, levenservaring te wisselen. Dus ja, echt super om dat mee te mogen meemaken. Ja. Maar je staat 17 op de wereldranglijst, je wil meer. Ja, ik wil zeker meer. Ik wil graag naar de Paralympische Spelen, Rio de Janeiro 2016. En ik hoop me in mei te gaan kwalificeren voor ja, de Paralympische Spelen. En dat is mijn doel, om daar goud te gaan halen. Ik was bokser, maar ik ben gestopt al in 1992, behoorlijk wat jaren terug. Maar die sportcarrière is voor mij wel het fundament geweest voor de persoon die ik nu ben geworden. En ik vind het heel belangrijk. Ik heb geleerd om te winnen, maar ook te leren om met verliezen om te gaan. Want ik heb ook cruciale wedstrijden verloren. En sport, die boksport, is voor mij heel belangrijk geweest om me als mens en als persoon te ontwikkelen. Zo heb ik het ook altijd gezien. En wat ik doe nu motivatie, inspiratie, veranderingsprocessen binnen bedrijven. En maak de link leg tussen sport, business, sport en persoonlijke groei. En dat vind ik fantastisch om te doen. Dat doe ik met heel veel liefde en met heel veel passie en plezier. Dan is het moment nou daar, maar het is een hele lange inleiding naar iemand of een groep mensen die een prijs wint die dat niet weten. En dat vind ik nou wel het leukste. Is lang genoeg, hè? Prima. Elk jaar zijn er weer mensen die hun uiterste best doen voor hun eigen vereniging of soms meerdere verenigingen. Deze mensen zijn alle dagen van de week in de weer voor de vereniging. Dit kan zijn in de uitvoering van de sport, tijdens trainingen en wedstrijden. Maar ook tijdens verenigingsevenementen en activiteiten om de kast van de vereniging te laten groeien. Iedereen doet op zijn of haar manier zijn best om het uiterste eruit te halen. Want wat is er mooier dan de vereniging op een positieve manier in het voetlicht te plaatsen? Zoals gezegd zijn er mensen voor en achter de schermen, die samen proberen het beste naar boven te halen. Want zonder elkaar kunnen ze niet. En er moet hard gewerkt worden om de resultaten te halen die ze willen behalen. En wat is het fantastisch als dat harde werken ook tot prestaties leiden en er mooie dingen worden georganiseerd. Dat geldt ook voor de winnaar van de bijzondere waarderingsprijs van dit jaar. Ja, dat komt nog even. Dat duurt nog even. In een goede samenwerking en door hard en enthousiast te werken werden er uitstekende prestaties neergezet en dat al vele jaren. En deze prestaties waren niet alleen nationaal. Nee, internationaal werden er vele contacten gelegd om de prestaties ieder jaar weer mooier te maken. Ieder jaar klinkende namen benaderen en vastleggen om een mooi affiche te hebben. Natuurlijk is niet alleen dat affiche belangrijk. Nee, ook het toernooi dat georganiseerd wordt en de sportieve contacten
die er gemaakt worden zijn erg belangrijk. En als je zoiets al 10 jaar met succes doet en daarmee ook de gemeente Peel en Maas op de kaart zet, dan moet je een organisatie hebben die gesmeerd loopt, waarbij ieder zijn eigen inbreng heeft om alles tot in de puntjes te verzorgen. En daarom, vanwege de bijzondere prestaties en inzet die deze groep de afgelopen jaren heeft geleverd voor de voetbalsport en hun vereniging, heeft de nominatiecommissie van het Sportgala besloten om de bijzondere waarderingsprijs voor het sportjaar 2014 uit te reiken aan de organisatie van het internationale MVCD toptoernooi. En ze zijn hier vanavond Frank van Golstein, Paul Wijnen, Hans Mulders, Ton van de Kerkhof, Peter Siemans en Wanja Duca. Kom alsjeblieft allemaal even naar voren als bestuur van het Top D-toernooi van MVC. En ik ben zelf een aantal keer te gast geweest daar. Wat daar gebeurt is inderdaad fantastisch. En op die leeftijd zijn die voetballertjes ook nog onbedorven, zeg ik altijd. Geef ze nog een keer een groot applaus. Gefeliciteerd. Kom door. Gefeliciteerd. Hallo. Gefeliciteerd. Hey, gefeliciteerd. Ik hou de microfoon. Ja heren, ik heb jullie al een hand gegeven. Ik ben de afgelopen jaren ook te gast geweest bij jullie. En inderdaad, het affiche, de namen die er alleen al komen, dat roept al zoveel mensen naar jullie sportpark toe. Het is fantastisch dat jullie dat al zoveel jaren doen, dus ik vind het absoluut terecht dat jullie deze mooie prijs krijgen. Proficiat. Ja, wij voelen ons fantastisch geëerd natuurlijk, maar ook erg verrast. We zien voor een hele leuke avond gekomen met een gedeelte van ons totale organisatieteam. En ja, in één keer weer naar voren geroepen, dus dat is even schrikken. Even schrikken Frank, maar je doet dat al 10 jaar en je komt met voetbalkluis op een prop in het Top D-toernooi, die mogen dat wel zien. Ja, dat is, daar vullen we ons ook heel trots op natuurlijk. Het is een internationaal toernooi. Het gaat over spelers onder 12 jaar, dus het zien nog echte jonge jongens, meestal jongens. En dan internationaal, dus echte topnamen en ja, meestal ook goed voetbal. In de categorie Beste Sportploeg zijn genomineerd de heren van Tarkos BVHC, volleybalteam Heren 3 van Peelpush en het zaalvoetbalelftal Heren B1 van ZVV Beringen. Sportteam van het jaar 2014 is geworden Heren 1 Targos BVHC. Ik had de bank beloofd als ze het zouden winnen. Ze mogen de bank meenemen. Nee. Kom er even bij, Pim. Ik denk dat Harold jou nog wat woorden heeft bij het uitreiken. Ja, dit zijn van die wedstrijden die kan iedereen zich nog herinneren. Iedereen weet dan ook waar je was, zeg maar, op het moment dat de finale daar was. En ik weet dat ook nog heel goed. Wij hadden familiedag. Ik kon de wedstrijd niet op tv kijken, niet op de radio en ik had een hele krakkemikkige internetverbinding en via Twitter heb ik de wedstrijd gevolgd. Nou, dat is echt werkelijk waar niet te doen, zo spannend dat het was. Maar jullie hebben het er fantastisch van afgebracht en jullie zijn ook vanavond in mijn ogen de terechte winnaar van deze prijs. Gefeliciteerd. Dat is gewoon dat ze ook door de lokale mensen eigenlijk erkend was als sportploeg. Dus dat is gewoon weer opnieuw een hartstikke goede hier. Zo'n teamprestatie, dat is zeker niet de lijn. Er is sponsoren benodigd, er is mensen, de vrijwilligers benodigd, er is het ganse staf die erachter staat. Goed, wij moeten het doen uiteindelijk, maar er is die al die mensen benodigd. En ook voor hun is dat gewoon een prachtige prijs. So if you're too school for cool, and you treat it like a fool, you can choose to let it go. We can always party on our own. So raise your glass if you are in the right ways on the underdogs. People love me anything but loud and itty bitty dirty little freaks. So
In de categorie sportman, sportvrouw zijn springruiter Timothy Hendricks, turnster Eliane Loremans en wielrenster Sabrina Stultjens genomineerd. Springruiter Tim Hendricks behaalde met zijn toppaard Cedric de tweede plaats bij de Grand Prix in Valkenswaard en werd tweede bij de Grand Prix Jumping Indoor in Maastricht. Turnster Eliane Loremans werd eerste bij de Limburgse kampioenschappen en derde bij de Nederlandse kampioenschappen. En wielrenster Sabrina Stultjens won op de weg als in het veld bij de belofte een Europese titel. Ze won de jongere trui in de La Tour de France en werd 8e in het klassement. Ook werd ze gekozen in de Nederlandse ploeg voor het WK in Spanje. En in het veld werd ze derde bij de NK Elite en tweede bij de Wereldbeker in Kokzijde. Dre, aan jou het verlossende woord. De sportster en sporter van het jaar 2014 is geworden Sabrina Stultjens. Hartelijk gefeliciteerd uiteraard met de verkiezing tot sportster van het jaar 2014. Ik wens je veel succes in de toekomst. Je hebt al veel succes behaald, maar ik wens je nog meer succes in de toekomst. En ja, moet er meer zeggen? Dus. Nee, dit is de derde keer dat ik deze prijs heb gewonnen. Derde keer. En ja, 2 personen verslagen, het waren niet de minste. Nee, zeker. Het was sterke concurrentie, dus het was toch wel best wel spannend, ja. Dat is wel spannend. En we krijgen dadelijk nog 1 prijs te vergeven. En we gaan er straks in onze voorbeschouwing al even over. Van, ja, is een prijs die je thuis nog niet hebt staan en die je eigenlijk wel erbij wilt hebben staan. Ja, inderdaad. Nu dat ik deze prijs heb gewonnen, biedt dat wel weer kansen voor deze prijs. En ja, het zou heel erg mooi zijn, maar we gaan het zien. Dames en heren, beste sporters, de winnaar van de Sporttrofee Gemeente Pil en Maas 2014 is gewonnen door Sabrina Stultjens. Zo een trofee weer, hè? Ja. Staat er netjes op ook. Sporttrofee Gemeente Pil en Maas 2014. Hij is voor jou, Sabrina. Van harte proficiat. Ja, bedankt. Naar die hoek kijken, dames en heren, dan gaat daar wel iets gebeuren. En er is iemand die komt speciaal voor jou. Kijk. En Sabrina zegt het al, ex-wereldkampioen veldrijden Daphne van der Brand. Welkom. En Daphne, je bent inmiddels gestopt, geef nog fietsclinics als, maar toen ze je vroeg om hier vanavond die afdaling te doen voor Sabrina, je hebt geen moment getwijfeld. Nee, zeker niet. We waren concurrenten, maar ik denk dat Sabrina ook wel heel veel van mij heeft geleerd. En ook graag wil leren. En dat vind ik wel heel belangrijk, want dan vind ik het ook leuk om dingen uit te leggen. Ze is zelfs nog bij mij op visite geweest om ja, wat te kijken wat voor haar de beste aanpak is qua trainingen, qua programma. En ik heb er proberen een beetje te steunen daarin. Maar ik zat zelf ook nog midden in mijn carrière. Dus dan is het moeilijk om het te splitsen. Maar ja, ik heb geprobeerd om goede daad te geven. En ook als we bij een wedstrijd waren en ze wilde een rondje met mij fietsen, dan zei ik, kom op Sabrina, over 5 minuutjes zijn we weg. En dan, achterop? Nee, dan ging ze in mijn wiel en dan gaf ik wat tips. En ja, daar was ze altijd heel dankbaar voor. En daar heeft ze ook echt wel iets aan gehad. Dus ja, dat vind ik echt keileuk. Ja, zeker. Echt een mooie waardering voor afgelopen seizoen. Dus hier ben ik heel erg blij mee. Kunnen we zeggen 3 maal scheepsrecht? Inderdaad, 3 maal scheepsrecht, ja. Sporten in Pil en Maas staat op een hoog niveau. Absoluut, dat hebben we vanavond ook wel weer gezien, denk ik. En als je dan ook ziet wat er allemaal achter die mensen zit die hier vanavond op het podium hebben gestaan, ja, dat is echt ongekend. En dan zijn we ook echt, ja, een sportieve gemeente, letterlijk en figuurlijk, denk ik. Dus nou, daar kun je alleen maar als burgemeester ontzettend trots op zijn.